Bart Arnouts, ja, het is weer die tijd van het jaar, Hawaii 2018. Hoeveelste keer is er overigens van jou? Zevende keer is, dat wil zeggen dat ik ook oud begin te worden. Dat ik zo zeven keer start in Hawaii. Nee, het is zeker, ik heb al wat ervaring, het is niet meer te overweldigend en ik weet wat ik kan verwachten. We zitten hier op de pressmeeting met het BRC Vivisport team. Ik heb gezien, je hebt heel veel interviews moeten geven. Is dat met een reden? Valt het bij jou ook op? Nee, het valt eigenlijk mee. Het zijn een paar misschien langere interviews, maar ik heb eigenlijk dit jaar laten mij allemaal vrij goed gerust. En dat vind ik dat niet erg. Het is altijd leuker als je na een wedstrijd wel aandacht krijgt dan dat er enkel ervoor is. Dus, het is leuk dat er wat belangstelling is. En, ja, het zegt niet veel, want er zijn altijd elke wedstrijd zijn er verrassingen, mensen of atleten dat niemand verwacht hadden dat weinig interviews gedaan hebben. En er zijn er ook die dat heel veel ambitieuze interviews gegeven hebben en na de wedstrijd niet te veel moeten doen. Want we hebben jou deze week hier eigenlijk in Kaluakoma nog niet zo heel veel gezien. Vermijd je het ook een beetje? Wil je een beetje de rust opzoeken? Nee, maar ik weet hier, ik doe gewoon rustig mijn eigen training en ik probeer zeker niemand te vermijden. Ik ben morgen van de pier al gaan zwemmen, maar ik kies natuurlijk niet de drukste momenten uit. Gewoon in de zee is het ook leuk dat je een beetje plaats hebt en dat je niet daar moet opletten dat je niet tegen iedereen tegen bent. Dus er zijn drukke momenten en ik probeer die niet, ik zoek die zeker niet op, maar ik vermijd ook niets. Ik heb gewoon mijn trainingen gedaan en het zijn niet zoveel trainingen, dus je moet natuurlijk niet alleen dat rondlopen als je het doet. Het is niet nieuw en ik weet wel, ik moet ook niet alles nog eens gaan beginnen. Ik probeer gewoon rustig mijn ding te doen en niks speciaals. Dus deze 40 Years of Dreams, deze Feest Editie, dat het op zich is voor jou terug een normale Ironman coma en gefocust op de wedstrijd. Ik denk dat dat voor de meeste pro's van die 40 jaar merken we niet veel. Dat is gewoon leuk dat dat voor Ironman een speciale editie is en ik heb vooral het idee dat ze ook extra moeite gaan doen om het mooie beeld te brengen. We zijn nu voor die 40 jaar, dus het is gewoon een evolutie. Ik denk dat het heel leuk is voor iedereen dat de wedstrijd wil volgen. Maar die 40 jaar voor mij is het niet veel. Het wordt jouw zevende keer. Je hebt hier al een paar topresultaten neergezet. Heb je voor je zevende deelname zelf een ambitie voor ogen? Ja, een ambitie is altijd, ik ben iemand niet heel ambitieus is in mijn uitspraken. Dus ik wil hier een hele goede wedstrijd doen. Ik heb altijd gezegd, ik wil hier in Hawaii eens een keer de perfecte wedstrijd hebben. Dat je zegt van begin tot einde, dat alles gewoon vanzelf komt zoals je het hoopt en voor je getraind hebt. Dus een heel goed zwemnummer. Gewoon de fiets heel sterk en het loopt ook sterk. Dus, en als je zoiets hebt in Hawaii, dan komt dat altijd heel dicht in de buurt van sowieso top 10 en misschien veel dichter. Ik heb hier al 3 keer in top 10 geweest. En dat is twee keer 8e, 1 keer 9e. Mijn slechtste prestatie toen ik finish ben is 12e. Dus ik ben iemand dat heel regelmatig in Hawaii, maar ik heb nog niet het idee dat ik hier de perfecte race gedaan heb. Maar misschien is dat ook iets dat niet haalbaar in Hawaii. Maar, er zijn er een paar tussenuit, hè, die normaal gezien tussen die 12e plaats en de winst staan. En iedereen heeft het over een iedereen verwacht heel veel van fietsen dit jaar. Dus wie weet. Zit er wel wat in voor jou? Ja, het fietsen is in het verleden niet mijn sterkste geweest in Hawaii. Maar ik werk nu met Luc van Ieren samen en dat is eigenlijk vooral om eens te kijken of dat Hawaii is een speciale wedstrijd of dat je dat anders moet aanpakken in training, in voorbereiding. Dat was een beetje de grootste verandering dit jaar. En, er zijn een paar atleten tussenuit gevallen, maar ik heb er ook al winnaars zien van mijn marathon. Dus het is niet een probleem al sowieso. Bijna altijd indrukwekkend, maar vorig jaar was ze ook niet in orde in de wedstrijd. Dus het wil niet veel zeggen dat er een paar minder zijn. Er zijn eigenlijk 30, 40 atleten dat heel sterk voor de dag kunnen komen. Dus het is altijd, het gaat altijd een beetje afwachten zijn, maar ik denk iemand als Frodeno maakt normaal wel de wedstrijd. En iedereen kijkt wel afwachtend naar Frodeno en nu gaat iemand anders dan moeten doen. En ik denk dat een Gomez gaat iemand zijn waar iedereen naar gaat kijken, maar dat is ook het is een rookie, eerste keer. Dus ik denk dat misschien een meer open wedstrijd gaat zijn. Misschien gaan we veel harder maken en wat individueler zijn. En dat zou in mijn voordeel zijn. Het is Hawaii, iedereen heeft er elk jaar zijn verwachtingen of een idee over en uiteindelijk draai je toch altijd anders wel. Zowel voor de atleten als voor de entourage en de mensen dat objectief bekijken van aan de kant is een speciale wedstrijd. Alright, de wedstrijd is zaterdag, we zijn nu woensdag. Wat doe jij nog de komende dagen? Ik ga één keer of twee keer zwemmen.
Eén keer fietsen, testen gewoon en nog één keer lopen. Dus eigenlijk heel weinig. Rustige dagen, geen rustige dagen. Elke dag iets doen, maar heel weinig. En rustig gaan tellen en uitkijken is altijd. Voilà, heel veel succes. En hopelijk zien we jou terug weer in de top 10. Top 9, laten we daar ook houden. Top 8, voilà. Ja, dat zou leuk zijn, maar zeg het, dus, als je op het einde van de dag het idee hebt dat alles, dat je alles gedaan hebt wat je kon en het maximum, dan moet je beneden liggen bij de prestatie dat er aan is. Alright, tot zaterdag. Succes. Yo.